Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Vierda Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Na het verlies van de weekend in FC Eindhoven moet er no revanche zullen worden in eigen stadion in Telstar. Het zit net al jaar mooi in de tardering op deze wedstrijd, want neem nou bijgelijks de haartrainer Henk de Jong. Hij wie er bij de laatste training net. Wat is er aan de hoorn, Jeroen Burghout, assistent? Nou, Henk vanochtend ziek geworden. Ja, en we hebben gezegd, Henk, je kan beter naar huis gaan. Hij heeft gewoon de griep en hopelijk is hij morgen toch aanwezig. Het wiervriendenwieken in de wedstrijd in Eindhoven hier in der wol wat rommelig. Een protte wisselingen, ek achterin. Hoe steen je dan in zo'n voorbereiding naar deze wedstrijd? Wat de hele tent op een kop of moet je misschien de rest bewaren, Burghout? Rustig blijven. We hebben hiervoor een hele goede fase gehad. Goede oefenwedstrijd tegen ADO Den Haag. Excelsior thuis, Roda uit. Nou, Eindhoven begonnen we ook hartstikke goed. Gewoon rustig blijven en dan komt alles vanzelf alweer goed. En dan zeggen we toch eventjes naar de personele bezetting. Want er is meer aan de hand in de griepsector. Want ook Thijs Jansen, vorige week een wat negatieve haatrol. Hij kan er net bij wijzen. Hij leidt ziek thuis met griep. Ja, heel Nederland ligt volgens mij plat met de griep. Thijs Jansen helaas er ook bij. Dus Daan Reiziger zal morgen het doel gaan verdedigen. En dan het tegenstander, dat is Telstar. Een apart ploegje met een protte onvallende kracht. Zo weet ik trainer Jeroen Burghout. Ze spelen een fantastisch aanvallend spel. Met heel veel spelvariatie. Veel kwaliteit ook voorin, net wat je zei. Ja, daar moeten we ons tegen gaan wapenen. Uitwedstrijd hadden we toch daar wat moeite mee. Ja. Thijs Jansen dus net onwijzig bij Cambuur. De eerste keeper mat versterking litten vanwege de griep. En dan komt Daan Reiziger in beeld. Ja, hoe is het eigenlijk Daan Reiziger om nou opeens als eerste keeper in de competitiewedstrijd op het wedstrijdformulier te staan? Ja, mooi. Kijk, hier werk je natuurlijk iedere dag naartoe. En zodra Thijs speelt, probeer je Thijs natuurlijk zo goed mogelijk klaar te maken. Natuurlijk leef ik op die wedstrijd daar natuurlijk wel mee alsof ik kan invallen. Nou ja, nu is het mooi dat je eigenlijk vanaf het begin er gelijk mag staan. Reiziger is wel de keeper die de bekerwedstrijden keept. Dat die ook van het winter in RKC Waalwijk. Toen verleer Cambuur maar 3-1 en ja, dan krijg je toch 3 om eren als keeper. Is net lekker. Is zo'n wedstrijd in Telstar dan misschien ook een beetje een revanche-wedstrijd voor Daan Reiziger? Nee, kijk, daar ben ik dus ook dan weer nuchter in. Ik denk gewoon van, kijk, wedstrijd tot wedstrijd. Weet je, ik heb daar mijn dingen uitgehaald waar ik zelf beter had moeten doen en had willen doen. Nou, daar leer ik van en dat neem ik dan weer mee. Maar dat hoort ook bij ontwikkeling. En morgen is ook weer een andere tegenstander dan RKC. Dus het is gewoon, ik bekijk het gewoon per wedstrijd op zich. Ik zei het al, protte wedstrijden staat Thijs Jansen gewoon in de goal. En dus kun je de vraag stellen, is er bij Daan Reiziger wel genoeg wedstrijdritme? Alle oefenwedstrijden van het eerste elftal speel ik. En ik speel eigenlijk zoveel mogelijk als ik kan. En het matcht met het schema van het eerste, dan speel ik ook bij Jong. En dit is de opstelling van Cambuur. Geen Remco Balk in de basis, maar Sturla Ottersen als rechteronvalder had van alles te krijgen met de tactiek die het Telstar hanteert. En Cambuur wil daar op deze manier een antwoord op vinden. Nou, kan ik vertellen dat dat in de eerste helft matigjes slagen. Want het wie bepaalt net goed wat al jou te zien leert. Dit is wel goed van Tony Rulke. Die krijgt maar een beetje mazzel. Die bal mooi in een soort van klutske en liet dan een schot los. Ja, daar aarzelt hij meestal net te lang mee. Sure, hier krijgt hij de bal via de ingooi van Thomas Pol. Een beetje mooi mazzel mooi. Draait hem dan vrij. En zit in de kwarte hoeken. Krijgt nice. Nou, dat wie al aardig verzeld. Maar voor de rest wie het eigenlijk huilen met de pet op wat Cambuur onbelangrijk. En het is Telstar, maar die opvallende tactiek. 5-3-12 laten we het samen nemen. Die ervoor zorgen dat Cambuur alle problemen hier in de eerste helft. Dit schot wordt blokt. Dan is daar die spits. Die invallende spits, zal ik maar zeggen. El Khashati. Die er nog een voertje in krijgt. Ja, het is al hier tricky aan de kant van Cambuur. Het hier bepaalt net naar winst. Hier is eerst het schot van Heatley. En Heatley zucht dat die bal dan uiteindelijk voor de voeten van Bakker komt. Bakker shit. En dan is het uiteindelijk de keeper van Cambuur, de invallende keeper, Daan Reiziger, die treedt. Het zou een waskoring wezen voor Cambuur, deze kans van Telstar. Werd de duels vierd worden, terug Paul. Oh, dat is geen overtreding. Dan mooi Pauwels viert. Pauwels ertussen terug. En dan gaat hij onderuit. Nee. Zo zei het skiertje op de Martin Perez. Dit is een zwalbe.
Hij hier trekt een gele kaart voor Jankin, want Sjug hier niks aan het handje. Pauwels die Git volledig uit vrije wil lezen. Goede beslissing van de scheidsrechter. In Saab het 0-0. En is het Telstar dat de onval bezieken. Dit is mooi van over de linkerkant. Kan die bal voorkomen. Oei, daar mist Nieling nog een keer. En dan is hij wel raak. Ja, komt die crack voor het voetje van Youssef El Khashati. Hij is in de spits de vervanger van Edda Chouri. De man die het zontje doelpunten scoorde voor Telstar. En verhuizen is naar Deportivo La Coruña. En El Khashati, hij werkt hem werkelijk het snot voor de eigen. En hij krijgt hier maar dit lullige intikkerke echt nog zijn belering. Maar er wordt natuurlijk echt matig verdedigd. Maar dan Nieling zit er weer helemaal nooit. En dat is dan de 1-0 voor Telstar. En dan ren je achter de feiten aan. Dan wordt het nog ingewikkelder. Dan wordt het nog dreger. Komt hier een omhaaltje? Ja, er komt een omhaaltje van Sturla Ottersen. En dan is het Rulke. Rulke shit altijd. En dat ken ik heel goed. Maar ik dit bedarret in het zietnet. En zo is het een minuut of 4 voor het einde van de eerste helft. Wolle mogelijkheid voor Cambuur. Maar doelpunten kwamen er net. In de tweede helft komt uiteindelijk Jerry Hilterman. De nieuwe onwinst afkomstig van Arminia Bielefeld in het veld. En Cambuur, ja, die pakt toch eventjes de zaken wat energieker op. Ja, dit is al een enorme kans. Maar het is toch krijgt net een enorme blunder van Offerhaus. Zorgt ervoor dat er een kans ontstaat voor Cambuur. Maar dit weer echt een waarschuwingsschot van Cambuur. Want de Ljouwters kwamen beter in de wedstrijd. En wisten het niet en het te forceren. Dit is Tony Rulke. Rulke, ja! Docht hij het toch weer, hè? Wordt er echt net geweldig verdedigd aan de kant van Telstar. Maar is het toch de Duitser Tony Rulke die het in de 51ste minuut de 1-1 op het boord brengt. Hier, ja, deze kopbal is uitermate ongelukkig verzeld. En dan kan Rulke hem tussen een aantal Telstar-spelers in toch nog in die bal verrotten. Er komt nog een sliding van Danny Bakker. Maar dat is al je te laat. Dus hij is het 1-1 en dat wie op dat stuit ook wel terecht. Want Cambuur die pakte het initiatief in de wedstrijd. Maar 1 punt is net genoeg. Oh, wat gebeurt hier? Maar Jerry Hilterman die krijgt even een knal van Guus Offerhaus. Dat docht zeer. Sjug maar, daar gaat hij onder in beeld. Hier in beter in beeld. De Ruud, ja, dat is een schouder te komen. Dat kan je natuurlijk net missen. Even zien wat er gebeurt. Ja, het is een wrakselpartij tussen de verdediger van Telstar en de onvaller van Cambuur. Ze hebben wel koor innig vers, maar als gevolg dit. En dan had Jerry Hilterman eruit. Dan wordt er wissel aan de kant van Telstar. Maar Sjug linksonder, daar zit Michael de Leeuw klaar om in te vallen voor Jerry Hilterman. Maar dan gebeurt er wat bijzonders. Hilterman die gaat de kleikamer in. En die denkt, ja, een schouder die eruit gaat, die kan ik weer in die kom zetten worden. Ik ben er weer. Goedemiddag. En zo komt hij op een wonderbaarlijke manier. Zonder dat eigenlijk iedereen hier weer het veld in. Dan is er topoerlis op de bank. Is het Hilterman die het nog maar deze sliding hast een assist had. Maar dan zwaait de medische en technische ster van Cambuur. Ja jongen, maar dit kunnen we toch net riskeren. We hebben die correct hellen. De master Tommer aan. Nou, daar is hij dus net blied mooi. Daar liet hij in woord. Nou, minder in woord, maar zeker in gebaar. Weet je dit. En dan nog een keer. Maar hij maakt er nog een handje van Mullen. Wordt eigenlijk negeerd. Ja, dan kan Michael de Leeuw erin. En let op, dan rent hij die technische ster werkelijk straal voorbij. Zo reageert de voetballer die frustreerd is. Geert wat we doen hier. Geen enkel probleem. En zo kan Cambuur verder zonder Hilterman, maar Michael de Leeuw. En die Michael de Leeuw zou nog een belangrijke rol spelen in de wedstrijd. Want ja, Cambuur is op jacht naar de oorwinning. Dat moet duidelijk wezen. Hier is Pauwels in balbezit. Die krijgt hem op de punt van de sectie. Dan kan hij gevaarlijk worden. Krijgt hem voor. Kan voetkop worden. Dan komt Sturla Ottersen. Die hing het even stil in de loft. En de krijgt. Hé, dat is de Leeuw. Maar zit de Leeuw net boetespul? Nee. Uiteindelijk blijkt van net. Had de Leeuw dan die bal nog oorrekken? Nou, eens even goed zien. Ik denk het eerlijk zijn net. Dan wordt het een doelpunt van Sturla Ottersen. Nog even zien in de tweede herhaling. En dit, nou ja, hij rekt het hem net. Maar die bal die houdt gewoon zijn natuurlijke loop. En zo is het Sturla Ottersen die Cambuur op een 2-1 vastsprong zet. Dan ben je er nog zeker net zien. Ja, dat wat wonderbaarlijke elftal van Telstar. Dat op een manier voetbalt werd een protte clubs problemen mee hebben. Dit is een aardige omhaal. En zeker vanuit het perspectief van Cambuur bijzonder, die gaat 4 oor de goal heen. En dan weet je, dan komt toch die oerwinning in eigen hoed eraan. En dan pakt Cambuur 3 belangrijke punten. Want hier is het eindsignaal van skiertjochter Martin Perez. Daar is Michael de Leeuw, die dus net scoorde. Maar Sturla Ottersen, die dat wel die. En de opluchting is grut aan de kant van Cambuur. Want ja, het weer al hier net geweldig wat benamen in de eerste helft is letten werd. Maar de opluchting is daar. Ja, zeker van ver. Matige eerste helft, tweede helft wel iets beter in ons spel gekomen. En op het eind wordt het toch weer een vechtwedstrijdje. Dan moet het van ver komen. Maar ja, we hebben nu wel een achterstand kunnen omdraaien naar een overwinning. Wat gebeurt er dan in de 63e minuut?
Ja, kom ik in een kleine worsteling en volgens mij glijdt mijn arm die glijdt uit en daarna schiet hij uit de kom. De arm schiet uit de kom, de schouder schiet uit de kom. Wat is, hoe moet ik het zeggen? Ja, de schouder die schiet uit de kom. En... Nou, dan zie ik je van het veld afgaan in een gebogen houding. Ik denk, die zien we niet weer terug. Wat gebeurt er? Hoe is het mogelijk? Een minuutje later? Ja, hebben we hem weer teruggezet. En ja, nou, dan staat bij mij al de lichte euro groen, voor mij in ieder geval. Maar helaas mocht het van de medische staf niet. Dus, nou ja. Maar je rentree, Jerry, na die blessurebehandeling was memorabel. Michael de Leeuw staat klaar om in te vallen. En je gaat hem werkelijk links en rechts voorbij, op snelheid. Ja, ik vroeg aan de vierde official of ik erin kon. Dus, en die zei ja. Dus nou ja, dan vliegen we erin. Ik heb begrepen, er is belangstelling voor jou van een Mexicaanse club. FC Juarez. Ja, klopt. Er was belangstelling. Maar ik heb gekozen om te blijven bij Cambuur. Ik denk dat het project bij Cambuur toch iets beter is voor mij. En ik heb gekozen om te blijven. Dus, Maar ja, je weet het maar nooit, want hoe ver is het? Zijn er onderhandelingen gaande? Kun je er iets over zeggen? Er was een onderhandeling, ja, dat wel. Maar ik had wel al in mijn hoofd dat ik toch wel blijf bij Cambuur. Ik had niet echt, toch geen zin om te vertrekken naar Mexico. Het is niet echt iets wat ik in mijn hoofd had om buiten Europa te voetballen. Dus nee. Nou, die bleef dus, dat is duidelijk. In Cambuur bleef ook in de top van het klassement. Nou op nummer 5 deelt met Dordrecht 41 uit 24. Onderaan nog altijd Vitesse met min 8 punten uit 23 wedstrijden. Prachtige punten voor Cambuur en zo doe je weer volop mee in de strijd om de bobbers te plakken. Cambuur maakt het hem op voor de volgende wedstrijd. Dat wordt het even langer, want man die over de weken is er pas weer een wedstrijd. Dan gaat Cambuur weer naar Eindhoven om de strijd om te beginnen met Jong PSV. En dan ben wij de teaser weer, maar een nieuw Cambuur journaal. Krijgen we dan? Het Cambuurjournaal waar mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Wieda Vermogensbeheer.